Mijn naam is Sorba Huisman en ik ben de regisseuse van Longen. Longen gaat voor mij over het grote vraagstuk van mijn generatie. Namelijk of het wel of niet verantwoord, geoorloofd of verstandig is om een nieuw leven op deze wereld te zetten. Dat we anders zouden moeten leven? De planeet minder verbruiken. Nee, ja natuurlijk, maar dat is niet... Oké. Dit is Nick. Hoi, ik ben Frida. Mijn naam is Nick. Wij zijn acteurs in de voorstelling Longen. Ja. Maar dat komt gewoon omdat ik me concentreer. Ik word er doodsbenauwd van. We moeten allebei offers brengen en ik zal niet meer kunnen werken zodra ik dikker begin te worden en ook nauwelijks in het eerste jaar. Voor mij is het echt het liefdesverhaal van deze generatie, van mijn generatie. We moeten aan onszelf en aan elkaar eigenlijk vragen, niet omdat we dat willen, maar door de toestand van de wereld worden wij bevraagd. Willen wij nog een kind op deze wereld zetten? Moeten we dat nog doen? Dat is wat we hier gaan zien. We gaan twee mensen in een ruimte zien die elkaar een gewetensvraag stellen. Niet meteen in de reden vallen als ik iets verkeerd zeg of iets raars. Oké? Het is ook niet alleen jouw schuld. Wat schuld? Wat nou? Nee. Het is een klimaatstuk over twee mensen die ook een liefdesrelatie met elkaar hebben. Het is ook wel echt wel een relationeel drama. Maar ook bijna een soort liefdesrelatie met de aarde en hoe je daarvoor moet zorgen. En het zijn twee mensen die heel veel nadenken en heel veel praten met elkaar. En eigenlijk de hele tijd bezig zijn met zo goed mogelijk formuleren wat ze voelen. Ja. Ja, en doe ik het goed of zo? Doe ik het, weet je, die mensen maken zich heel erg zorgen over, doe ik het goed? Ben ik goed genoeg? Ben ik goed genoeg om ouder te worden? Zorg ik goed genoeg voor de wereld? Zorg ik goed genoeg voor de mensen om me heen? Dan ga ik het niet allemaal verpesten. En ik denk dat dat super menselijk is en dat heel veel mensen zich afvragen, weet je wel, ben ik het waard of doe ik het goed genoeg? En zij maken zich zorgen over de dingen waar ik denk dat jij en ik en onze generatie zich ook heel veel zorgen over maken. Iedereen loopt hier achter een kinderwagen. Zal ik een paard laten staan? Ja. Kijken, waarom heb je je schoenen nog niet aan? Wat ik ben aan te staan. 2 jaar geleden maakten we de voorstelling natuurlijk bij Cultura Nova. En dat was op locatie, een prachtige plek in het Glaspaleis in Heerlen. En nu maken we een vertaalslag naar de zaal. Het mooie is en het fijne is dat Macmillan al een soort ingebouwde restrictie heeft gemaakt. Namelijk je mag geen decor, je mag geen lichtontwerp. En dat voelt ook niet als een restrictie. Dat geeft eigenlijk heel veel vrijheid, want de focus komt des te meer op de tekst en op de spelers. En in die vertaalslag naar de zaal moet je het eigenlijk zo clean en zo sober en zo echt eigenlijk maken als dat je kan. Je hebt geen middelen waar je achter kan verstoppen. Ik hoop wel dat aan het einde van de voorstelling dat mensen nadenken over hun eigen relatie en over hoe ze communiceren met hun partner als ze die hebben. Nadenken over de wereld. Maar het is ook gek, want ik hoop ook gewoon dat mensen het een mooie voorstelling vinden. En het maakt me niet super veel uit wat ze denken, maar dat ze gewoon mee konden met het verhaal. En ik denk dat dat wel gaat lukken. De tekst is echt prachtig. Frida is geweldig. Nick ook. En ik hoop gewoon dat ze op een soort gekke manier, ja, een mooie avond klinkt dan een beetje suf of zo, maar gewoon dat je naar theater gaat en dat je naar buiten gaat en dat je denkt, zo, ik heb echt wat meegemaakt. Ja, en dat je een leven hebt gezien, want Ja. dat is het in principe. We spelen Een heel leven. Ja. Nee, maar echt waar. Ja. Je volgt ze eigenlijk vanaf de IKEA tot aan het einde van hun leven. En in de IKEA, ik weet niet hoe oud ze zijn in de IKEA, maar nou ja. Zoiets als wij. Leeftijd, ja. Tot helemaal aan het einde van hun leven. Dat is lang, hè? In 1,5 uur. Dat is hartstikke Een heel lang. leven te zien van 2 mensen. Ja.